Het is elke week weer puzzelen. Waar fluit het hokkerwedstrijd? En binnen de weekend is überhaupt wel genoeg scheidsrechters. Het is een herkenbaar probleem in het amateurvoetbal. Ook bij Bekwiek in Dokkum. Eigenlijk is het elke week weer waar fluit het welke wedstrijd? De selectieteams zeg maar, die worden fluiten door KNVB-functionarissen. En wat daaronder zit, ja, dat moet bemenst worden door hun eigen mensen. En ja, dat is soms wel eens problematisch. Uiteindelijk komt het bij een relatief grote club als Bekwiek eens altijd wel goed. Dat komt omdat ze in Dokkum wel wat mensen achter de haan hebben. Sowieso een pool van 12 verste scheidsrechters, maar dat is van een groot veld, zeg maar. En dan gaan ze natuurlijk een x-aantal spelbegeleiders nog. Gelukkig ben er een heel soort ouders van die daarin participeren. Maar ja, het is soms wel eens lastig als mensen ontwerp maken of een uitje hebben om voldoende scheidsrechters op een zaterdag te hebben. De KNVB verwachtte de komende jaren een groter tekort aan scheidsrechters. Om daar alvast op in te spelen, beziekt het Bekwiek jonge clubleden op te leren. Een theoretische opleiding van een hele hoeren, wat ze dwan matten. Daarnaast nog op het field, fieldverkenning. En dan daarna in gearworking met de vaste clubscheidsrechters om ze dan gedurende het seizoen te begeleiden op het field. Of het op termijn naar je scheidsrechters opsmiet, is afwachten. Na je vrijwilligersvinden is voor sportclubs sowieso dreig de laatste jaren. De coronatijd had het nog eens zwitter maken. Het uitje op zaterdag naar de club, dat had natuurlijk een stukje stillijn. Dus dat had leden kosten, denk ik, bij bepaalde verenigingen. Maar ook de gewoonte om naar zaterdag naar een club te gaan. Dus dat moet al je weer opstart worden. En ja, hoe dat in de toekomst eruit kunt zien, ja, dan moeten we komende jaren maar we dat ontdekken.